Oh, laat hem zien. Kijk. Kijk eens. Een aantal jaren geleden word ik door Han en Harriet van Thomashuis in Sint-Joost gevraagd of een groepje van hun Nederlandse proeflesje kon komen draaien. Nu, na 6 jaar, kan ik zeggen dat het hun blijkbaar toch heel goed bevallen is. Het aantal deelnemers van hun, het aantal bewoners is verdubbeld en ze komen iedere week. Hup, hup. En ho. Er zijn een luisterend oor voor hun. En in de boek, hè. Opletten. Opletten. En op je kind. Kom. Ja, hup. Kijk. Kom, Paul. Kom, even springen. Kom, Paul. Ja, 1, 2. Gaan we tellen. Ja, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Goed. En even rustig, goed? Ja, wat is gebeurd? Heb je een piltje gehad, Thomas? Heel veel gelachen, maar ook werd wel eens een trunkje weggepinkt. En dan zijn we ons ook klaar voor hun. Dit alles heeft ervoor gezorgd dat we in die 6 jaren een hele goede band hebben opgebouwd met elkaar. En het fijnste is dat alle leden hebben respect naar hun toe en zij hebben respect naar de andere leden van onze club. En we gaan eens even vertellen van volgende week, wat volgende week gebeurt. Hè. Vertel Bas. Volgende week woensdag hebben we hier een groot feest, Bas. Want dan hebben we 4 jaar verkering, ik met mijn vriendin. Lisanne en Thomas. Hè. Ja. We krijgen vla met avocado en slagroom. En wie heeft die uitgekozen? Ik? Ja. Ik heb maar een cadeautje van Thomas gehad. Ja, en ik weet wat en hij weet het nog niet. Het is ook een ganz klein cadeautje, weet je wel. Voor, Ik heb ook wat gekocht. Marie. en we... dat staat op de film. Gewoon maar af dat toch. Oh, niks zeg. Niet zeggen. Maar wat gaan we volgende week doen dan? Hey.